De Lion King. Met haar schitterende warme stralen reist de zon op boven de Afrikaanse savanne. Grote kudde dieren doorkruisen met dreunende stappen het uitgestrekte koninkrijk. Alle dieren zijn op weg naar de koningsrots om de geboorte van Mufassas zoon te vieren. Op de koningsrots, hoog boven alle toeschouwers. Loopt de oude, wijze Rafiki naar koning Mufasa en koningin Sarabi. Hij splijt een kalebas open, doopt een vinger in het sap en tekent een mysterieus symbool op het voorhoofd van de pasgeborene. De oude aap neemt de welp in zijn armen en schrijft langzaam naar de rand van de rots. Voorzichtig tilt hij het jong hoog in de lucht. Alle dieren buigen voor hun nieuwe prins. Alle dieren, op één afwezige na. Scar, de broer van Mufasa. Scar maakt zich net op om een muis te verslinden, wanneer Zazu, de adviseur van de koning, opduikt. Omdat Zazu veel lekkerder lijkt dan een muis, stort Scar zich op de vogel. Laat dat, beveelt Mufasa. Waarom hebben Sarabi en ik je niet gezien bij de voorstelling van Simba? Oh, was dat vandaag? Het spijt me. Ik was het vergeten, antwoordt Scar. En dat voor de broer van de koning, merkt Zazu op. Heel vroeg in de ochtend neemt Mufasa zijn zoon Simba mee naar de koningsrots. Kijk, Simba. Ons Koninkrijk strekt zich uit zo ver als de zon haar stralen laat stromen. De heerschappij van een koning begint en eindigt net zoals de reis van de zon. Op een dag gaat voor mij de zon onder, en reist ze op voor jou, de nieuwe koning. Dus dit alles behoort mij ooit toe. Geweldig, roept Simba uit. Maar. Die, die donkere vlek in de verte, wat is dat, papa? Vergeet die donkere vlek, Simba, zegt Mufasa streng. Zodra hij weer thuis is, vertelt Simba opgewonden aan Scar: Oom Scar, oom Scar, papa heeft me het koninkrijk laten zien. Heeft hij je ook verteld wat er achter de heuvel ligt? Nee, hij zei me dat ik er nooit naartoe mag gaan. Hij heeft gelijk, het is daar veel te gevaarlijk. Alleen de allertapperste leeuwen wagen zich op het olifantenkerkhof. Het wat? roept Simba uit. Ach, ik heb mijn mond voorbij gepraat. Laat dit ons geheimpje zijn. Afgesproken, Simba? Zodra Scar weg is, gaat Simba op zoek naar Nala, zijn beste vriendin. Hij vindt haar in het gezelschap van haar moeder, Sarafina, en koningin Sarabi. Mama, ik heb horen vertellen over een merkwaardige plek. Mag ik er naartoe, samen met Nala? Waar ligt die plek dan wel, Simba? vraagt Sarabi. Uh, uh, in de buurt van de poel. De jonge leeuw weet dat hij ligt, maar heeft oom Scar hem niet gevraagd om hun geheim te bewaren? Goed, maar Sazu gaat mee, beslist de koningin. Oh nee, hij zal ons plezier vergallen pruilt Simba. Zazu vliegt vooruit, met de twee leeuwtjes achter zich aan. We moeten hem zien kwijtraken. We gaan immers niet naar de poel, maar naar het olifantenkerkhof, fluistert Simba zijn vriendinnetje in het oor. Kijk jullie twee eens, als daar geen trouwpartij van komt, net zoals de traditie het voorziet, roept Zazu. Trouwen met Nala? Geen sprake van. Ze is mijn beste vriendin. Trouwens, als ik koning word, doe ik wat ik wil. Wat zou ik graag nu al koning zijn, roept Simba uit terwijl hij over de savanne rent. Nala rent hem achterna. Samen zigzaggen ze tussen een kudde zebra's. Joepie, we zijn zo kwijt, stelt Simba lachend vast. Hij springt op Nala om haar te plagen, maar Nala is snel... En haalt hem op haar beurt onderuit. Zo tuimelen ze samen tot pal voor een enorme olifantenschedel. We zijn er! schreeuwt Simba. Ik ben bang, geeft Nala toe. Kom op, Nala, dan gaan we een beetje dichterbij. Precies op dat moment haalt Sazoe hen in. Jullie verkeren in groot gevaar, waarschuwt hij. Gevaar, daar moet ik eens flink om lachen, <laughs> snoeft Simba. <laughs> Echoot het in de olifantenschedel. Uit de oogkassen duiken drie grijnzende hyenas op. Kijk eens, Banzai, zegt een van de hyenas. Wat is dat, Shensi? Wat denk jij, Ed? Ed likkebaart en begint te grijnzen. De hyenas achtervolgen de twee welpen... Die gevangen zitten tussen de ribben van een skelet. Langzaam sluipen de hyena's dichterbij. Hun vlijmscherpe tanden blikkeren in het halfduister. Maar dan haalt een enorme poot uit. Waag het niet, mijn zoon één haar te krenken! brult Mufasa. Sazoe, breng Nala naar huis! beveelt de koning. Bedremmeld komt Simba dichterbij. Ik wilde net zo dapper zijn als jij, papa. Dapper zijn is niet hetzelfde als onvoorzichtig zijn, Simba. Hoog aan de hemel schitteren duizenden sterren. Kijk, Simba. Mijn vader vertelde me ooit dat onze voorouders ons daarboven in de gaten houden. Zij zijn er altijd om je te leiden. En bovendien ben ik er nog. Die avond bezoekt Scar de hyena's. Jullie hebben het weliswaar niet verdiend, maar hier, zegt hij. En hij gooit hun een grote homp vlees toe. Wat moesten we dan doen? Mufasa doden? vraagt Banzai. Precies, antwoordt Scar. Hij heeft al nieuwe plannen gesmeed. De volgende keer zal Simba nog zijn vader ontkomen. De volgende dag vertelt Scar aan Simba... Kom met me mee. Je vader heeft een verrassing voor je. Scar neemt Simba mee naar een ravijn. Is het een leuke verrassing, oom Scar? Je zult je dood amuseren, Simba. Wacht hier even. Simba wacht. Een beetje verderop graast een kudde gnoes. De drie hyena's liggen op wacht achter de kudde. Shenzi neemt als eerste Scar's signaal waar. De hyenas storten zich op de gnoes en de hele kudde dendert het ravijn in, recht naar Simba toe. Mufasa en Zazu zien plotseling een stofwolk opstijgen uit het ravijn. Mufasa, snel! Simba is in gevaar, gilt Scar. Mufasa schiet als een pijl uit een boog weg, grijpt de welp vast en bevrijdt hem uit zijn benarde positie. Maar terwijl Mufasa Simba in veiligheid brengt, begeeft de rots het onder zijn poten. De leeuw valt midden in de woeste kudde. Hij klamt zich net vast aan een ander rots wanneer Scar verschijnt. Help mij, broer, smeekt Mufasa. Scar buigt zich naar voren en fluistert: Lang leven de koning! Daarna duwt hij Mufasa de diepte in. Simba begrijpt niet wat er gebeurt. Hij snuffelt aan zijn vader, die er stil bij ligt. De grote leeuwenkoning is dood. Wat heb je gedaan? gilt Scar. Hij wilde me redden, verdedigt de welp zich. Als jij hier niet was geweest, zou je vader nog leven, brult Scar. Scheer je weg, Simba, en laat je hier nooit meer zien. Beschaamd en met een gebroken hart vlucht Simba. Hij ziet niet hoe Scar de Jena's beveelt om hem te doden. Hoog op de koningsrots verkondigt Scar het nieuws. Mufasa is een heldhaftige dood gestorven toen hij zijn zoon wilde redden. Helaas heeft geen van beiden het overleefd. Zonder aandacht te schenken aan het gesnik van Sarabi, Nala en de andere leeuwinnen, kondigt hij plechtig aan. Met pijn in het hart zal ik de taak van nieuwe koning op me nemen. Rafiki bekijkt het tafereel vanuit de verte en schudt zijn hoofd. De hyena's volgen de orders van Scar niet helemaal op en laten Simba het koninkrijk verlaten. Gewond en uitgeput dwaalt hij over de dorre Afrikaanse grond vol scheuren. Op het hete middaguur schuiven de schaduwen van de gieren over hem heen. Simba kan geen stap meer zetten en raakt buiten bewustzijn. Wanneer hij zijn ogen opent, ziet hij niet de brandende zon en de gieren, maar een stokstaartje en een vrattenzwijn. Gaat het kerel? informeert het stokstaartje. Je had dood kunnen zijn. We hebben je gered, voegt het fratte zwijn eraan toe. Dank jullie wel, zegt Simba. En hij krabbelt moeizaam overeind. Waar kom je vandaan? vraagt het stokstaartje. Ach, dat doet er niet toe, mompelt Simba. Ik heb iets verschrikkelijks gedaan. Ik wil er niet over praten. Dan ben je een uitgestotene, zoals wij? verklaart het stokstaartje. Ik heet Timon en dit is Pumba. Simba volgt Timon en Pumba de jungle in. Timon biedt hem als maaltijd spartelende kleine insecten aan. Dit is het echte leven, kerel: zonder regels, zonder verantwoordelijkheden en vooral zonder zorgen. Hakuna Matata. De tijd verstrijkt. En Simba groeit op tot een jonge leeuw. Wanneer hij op een avond de sterren bekijkt, fluistert hij Timon en Pumba toe. Men heeft me verteld dat alle grote koningen na hun dood tussen de sterren leven en dat ze ons in de gaten houden. Pumba en Timon barsten in lachen uit. <laughs> Wie heeft je die onzin verteld? Simba denkt aan zijn vader en zwijgt. Wanneer Simba de volgende dag in de jungle loopt, hoort hij zijn vrienden om hulp roepen. Pumba zit klem onder een boomwortel en Timon beschermt hem zo goed als hij kan tegen een uitgehongerde jonge lewin. Zonder dralen stort Simba zich op de lewin en er volgt een kort gevecht. Simba? aarzelt de lewin en ze staart hem aan. Nala? antwoordt hij verbaasd. Stralend van geluk stelt Simba haar voor aan zijn vrienden. We dachten dat je dood was. Scar heeft ons alles verteld, legt ze uit. Alles? Vraagt Simba wantrouwig. Ach, het doet er niet toe. Je leeft nog, dus jij bent de koning. De Koning de Koning! Gillen Timon en Pumba uit. Samen met Nala loopt Simba een stukje de jungle in. Scar heeft de hyenas losgelaten in het koninkrijk. Alles is verwoest. Er is geen voedsel en geen water meer. Als je niet terugkeert, Simba, komen we om van de honger. Ik kan niet terugkeren, zegt Simba. Wat is er toch met je aan de hand? Je bent niet meer de Simba van vroeger. Je hebt gelijk. Ik ben niet meer dezelfde Simba. Maar waarom lees je me de les? Je hebt geen idee van wat ik heb meegemaakt, voegt Simba er woedend aan toe en hij loopt weg. Die nacht, terwijl de anderen slapen, bekijkt Simba vanaf een rots de sterrenhemel. Een vreemd gekrijs stijgt op uit de jungle. Als uit het niets duikt het gebogen silhouet op van een oude baviaan. Wie ben jij? vraagt Simba geërgerd. De vraag luidt eerder: wie ben jij? antwoordt de Baviaan. Ik ken je vader, voegt hij eraan toe. Mijn vader is dood, antwoordt Simba. Nee, hij leeft. De oude Rafiki zal het je laten zien. Volg me. Kijk eens in het water, Simba. Simba ziet alleen zijn spiegelbeeld. Kijk beter, houdt de Baviaan vol. Een briesje rimpelt het wateroppervlak. Zodra het water er weer rimpeloos bij ligt, verschijnt de kop van Mufasa. Zie je wel, hij leeft in jou, legt Rafiki uit. Een stem noemt de jonge leeuw bij zijn naam. Simba kijkt op en ziet het beeld van zijn vader tussen de sterren. Open je ogen, Simba. Je hoort hier niet, zegt de stem. Vergeet niet wie je bent. Je bent mijn zoon en de enige echte koning. Vergeet het niet. Het beeld vervaagt en Simba blijft alleen achter. Even later haast Simba zich naar het koninkrijk. Wanneer hij terug in zijn geboorteland komt, dat verwoest is door de droogte, aarzelt hij even. Maar dan voelt hij de streling van de wind en ziet hij de wolken aan de horizon. Vol nieuwe hoop vervolgt Simba zijn weg. Intussen zaait Scar al een hele tijd terreur in het koninkrijk. Waar zijn de andere lewinnen? brult hij Sarabi toe. Er is niets meer om te eten. Alle dieren zijn vertrokken. We hebben geen keuze meer. We moeten de koningsrots verlaten. kreunt ze. Wij blijven hier! gromt Scar. Dan veroordeel je ons tot de dood, protesteert Sarabi. Het zij zo. Ik ben de koning. Ik deel de bevelen uit. Jij, jij kunt in de verste verte nog niet tippen aan Mufasa, zegt Sarabi. Buiten zichzelf van woede haalt Scar uit en slaat Sarabi neer. Een enorm gebrul klinkt tussen de rotsen. Scar kijkt om en ziet een majesteitelijke leeuw op zich afkomen. Mufasa? Nee, dat kan niet. Jij bent dood. Wat wil je? Ga weg. Laat me met rust. smeekt Scar. Hij deinst verschrikt achteruit. Sarabi herkent meteen haar zoon. Simba? Je leeft nog. Op bevel van Scar omsingelen de hyenas Simba. Hij schuifelt achteruit naar de rand van het klif, gaat nog een beetje achteruit en glijdt uit. Simba klampt zich vast. Waar heb ik dit eerder gezien? Ach ja, nu weet ik het weer. Je vader hing er net zo bij, voor ik hem de diepte induwde. Scar. Met veel moeite slaagt Simba erin zich op de rots te hijsen. Hij werpt zich op zijn oom, die de hyenas te hulp roept. Gelukkig storten ook Nala, Timon en Pumba zich samen met de leeuwinnen in het gevecht. Simba achtervolgt Scar op de koningsrots. Scheer je weg, Scar! Scheer je weg en laat je hier nooit meer zien! beveelt Simba. Scar doet alsof hij vertrekt, maar gooit zich dan onverwachts op Simba. Deze ontwijkt hem en duwt Scar van de rots. Wanneer Simba zich als een echte koning opricht, begint het te regenen. Zijn triomfantelijke gebrul weer klinkt in het hele koninkrijk en wekt overal vreugde op. Onder leiding van een verstandige en dappere koning leeft het koninkrijk binnen de kortste keren opnieuw in voorspoed. De dieren stromen toe en er is weer voedsel in overvloed. Hoewel hij dat vele jaren geleden ontkend heeft, Huwt Simba met Nala en worden ze samen heel gelukkig. Niet veel later komen de dieren opnieuw samen bij de Koningsrots om de geboorte van een prinses te vieren, de dochter van Nala en Simba.